In een met de jas aan. Vertel eens, wat is dat voor een evenement? Ja, nog in een met de jas aan is eigenlijk als je de laatste pakt in de kroeg. Als je op stap gaat en dan zeg je dan wel eens van, nou, we pakken er nog in een met de jas aan. Ja. Een pilsje bij het laatste liedje wat er dan klinkt. En dat hebben we eigenlijk vastgegrepen om het evenement kleur te geven. Om terug te gaan naar de tijd van vroeger en van nu. Wat voor muziek speelde er vroeger in de kroegen? Waar gingen we op stap? Gaat de jeugd op stap? Dus alle herinneringen van de muziek van vroeger. Bij Cupke, bij Aarts, bij de Treffer op de Neerkant. Of bij de Pannenshop in Meijel. En wat was er later voor de jeugd? Bij Ultra bijvoorbeeld. Stonden ze lekker te dansen. En wat voor muziek speelt de harmonie dan? Oké, dus echt een avondvullend muzikaal programma door de jaren heen. Ja, precies. Met muziek en met zang en nog een beetje dans erbij. Lijkt me ook wel een uitdaging als harmonie om al die muziek ook te gaan spelen. Ja, dat is sowieso een hele speurtocht geweest naar de muziek. Het valt niet altijd mee om populaire muziek te spelen. Ja. Om daar de juiste muziekstukken voor te vinden en dan de juiste zang natuurlijk erbij. Maar het is een leuk evenement, leuke muziek, met name ook voor de jongere spelers. Niet alleen maar klassiek, maar ook de populaire muziek. En Jolijn, ja, wij kennen natuurlijk allemaal waar Meijel Grutsopp is. Ja. Is dit nou eigenlijk het vervolg daarop of iets heel anders? Ja, met Meijel Grutsopp zijn we eigenlijk op het hoogtepunt gestopt met ons 100-jarig bestaan als Harmonie Eendracht Meijel. Met een driedaagse die we hebben opgevoerd in het thema Meijel Grutsopp is. En Meijel Grutsopp is eigenlijk een begrip geworden in Meijel en wij wilden op het hoogtepunt stoppen. Nou, de coronatijd heeft ons echt wel aan het denken gezet dat dit echt iets is wat wij graag terug willen laten komen. En daarom hebben we gekozen voor een nieuw jasje waarin de lichte popmuziek wel terugkomt. Maar in een ander concept. En inderdaad, zoals Joyce al zegt, echt de blik naar de kroegenhits. Dus de hitjes uit de kroeg voor jong en oud. Door artiesten, niet alleen uit Meijel, maar ook buiten Meijel. En dat maakt ook echt wel het verschil. Dat het een thema is uit de kroeg met kroegenhits. En dat de artiesten niet alleen uit Meijel komen, maar ook buiten Meijel. Dus om ook de dorpen in de regio echt wel terug te laten komen in ons programma. Hoe is dat voor jou als dirigent om nu echt met popmuziek bezig te zijn? Nou ja, het is voor mij niet de eerste keer dat ik dat doe. Hè. We hebben natuurlijk met het orkest door de jaren heen al een aantal edities gedaan van waar Meijel Grutsopp is. Waar we met popmuziek bezig zijn. Ik ben zelf natuurlijk best wel een dirigent die van allerlei walletjes eet, hè, om het even een beetje stout uit te drukken. Maar daar bedoel ik mee, ik ben van allerlei markten thuis. En voor mezelf is dat heel erg leuk om te doen, omdat je dan toch een enorme afwisseling in je werk hebt. En voor de harmonie is het ook heel erg leuk om te doen, omdat ze daarmee toch een soort veelzijdigheid aan de dag leggen. Die je, als je ander repertoire speelt, ook weer kunt gebruiken. Onze artiest die we al vaker in het concept hebben gezien waar Meijel Grutsopp is, maar eigenlijk ook wel een herkenning in Meijel is toch wel Rian Jansen-Brummans. We kennen haar van de Brummerkes, maar zij heeft ook in de edities van Meijel Grutsopp is al een aantal keren met ons meegedaan. En zij is eigenlijk niet te missen in de kroeg, want ze gaf al aan, elke zondag was ze te vinden bij de Treffer. Dus ze kent het kroegenleven als geen ander. Daarnaast is Vrouwtje Simons ook afkomstig uit Meijel, die in de weekenden te vinden is in de skihut bij Dotje, maar ook hier in de vangrail in de late uurtjes. We hebben René Basten. René Basten kennen we wellicht van de Heren van Meijel als duo met Andy Geuyen, de Morgan Freemans. Over de brug hebben we ook deze kant op gehaald Sandra Korsten vanuit Helden. Zij speelt ook in verschillende bandjes en zal ook te zien zijn met verschillende rocknummers hier bij ons in de kroeg. En als laatste hebben we Ron Barends, geen onbekende in de muziek, veel op het podium geweest bij musicals, Joop van den Ende onder andere. En altijd samengezongen in de band Marble samen met Rian. En ook hij zal te zien zijn met verschillende hits uit de kroeg 21 en 22 april in de Binger.
Heb je zelf nou ook een favoriet nummer? Mijn allereerste LP die ik kocht toen ik een jongetje was van 12 jaar, was Meatloaf. Oké. Bad Out of Hell heette die LP. En het is zelfs zo erg dat ik van mijn kinderen die LP laatst nog voor mijn verjaardag heb gekregen, want ik was hem kwijt. En die hebben ze dus in de winkel opnieuw op de kop getikt voor me, omdat ik zei dat ik dat ontzettend een leuke herinnering vond. Dus wij spelen van die LP spelen we Paradise by the Dashboard Light. Oh, dus een mooie jeugdherinnering voor jezelf. Precies. Extra genieten. Zo is het. Heb je nou zelf ook een persoonlijke voorkeur van nummer? Ja, eigenlijk heel veel. Oh. De hele setlist is superleuk. Beetje guilty pleasure is toch wel Robinette, Show Me Your Love. Ja? En Van Halen, lekker rocken met Jump. Ja, met al die haren zo neer. Ja. Nou ja, het leek in eerste instantie onmogelijk, maar het leek mij wel heel erg cool om als Harmony Eendracht gewoon een keer Goalband te laten horen met Noodgeval. En speciaal gearrangeerd voor dit concept hebben we hem laten maken en hij is er. En ik kan je wel zeggen, dat gaat wel echt een feestje worden, dus dat is echt mijn favoriet.